Ik ben Harry Kempenaar en ik doe al een aantal jaren aan drag racing. Het is in principe 400 meter sprint in mijn auto. Dus in stilstaande positie zo snel mogelijk accelereren van A naar B. Ik ben Janita Kempenaar. Mijn hobby is drag racing. Ik rijd op 400 meter in 12 seconden rijd ik ongeveer 190, 194 km per uur. Hij steekt al je aan. Hij die had deze auto in 98, had er dus al gekocht. Toen weet ik er zelf nog niet eens. En toen weer ik bij een meeting wie een soort van sprintgelegenheid. En toen had de mij die dat won en zei de teruggang tot, ik geloof 2008. En toen had hij haar auto elke keer in de hoeken staan. Nou ja, en ik wie 2009 ongeveer, wie ik altijd wel maar mij helpen. En toen was ik 14 en toen stond deze auto er nog steeds zonder een motor. En hier liep al Sony net meer aan. En toen hebben we hem onder het staf bij halen en hebben we hem bij onder kleermaken. Waar maak je hem kleer voor? Ja, het eerstvolgende event waar we heen gaan, dat is de Racing Expo in Ljouwt. Dat is een beurs. Nou ja, dan moet ze even spikken spannen en even netjes staan. En dan zien we alle heren. En op het stuiten, hoeveel oorkes ben je moet sleutelen? Ja, elke vrije jongen die we wat hebben, proberen we wel in te vullen, wat we wat kennen ervan. Ik heet Sonja en mijn achternaam is Kempenaar en ik ben Sam. En wat ben je hier al aan het doen? Voorbereiden, want we gaan dan naar Expo en dan gaan we de henna. En wat neem je mooi uit je naar de expo ging? Want ik zie hier van alles staan. Mijn huid zijn auto, Janita zijn auto, de 2 scooters. En wat vies je ervan? Al deze mooie auto's en dat al je zo glimt. Leuk. En wat is er zo leuk om? Nou, mijn huid die racet vaak en dan maken we met mij. En dan ben ik direct vrienden en dan maken we volle vrienden en dan kunnen we daar mijn biertje. En nou zeg ik al even op YouTube, dus dit is een mooi film. Wat zeggen we daarop? Ja, klopt. Ja, dat we een filmpje moois had en toen joegen we al even een liter voorsprong. Dat was de eerste race dat ik reed. En ja, toen was ik op 200 meter, 300 meter ik ongeveer. En toen kwamen we even voorbij met 200. Daar was ik nog lang net. Wat verwacht je hem van dit hier? Ja, echt wel heel erg regen. Ik ga nu een nieuwe motorbak. We gaan hem nou bouwen voor 2000 pk, want we willen dus, zat ze dat in Amerika, heads-up racen. Om het snelst in de rest van Europa.